Peppelstress? Lucy brengt rust. Meer info op lucy.be. Peppelstress? Lucy brengt rust. Meer info op lucy.be. Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Tom Verstappen. Kou, lampjes en een wirwar aan kabels. Nee, ik heb het niet over kerstmis, maar over datacenters. Het Hasseltse IT-bedrijf CGK wil het grootste datacenter van Limburg bouwen. Opnieuw een project in de snelle opmars van datacenters in ons land. Waarom is België zo aantrekkelijk en botsen we niet stilaan op de grenzen van onze infrastructuur? Hanne Welles, jij maakte samen met journalist Bart Bijnens een stuk over CGK. Je vertelde me voor de opnames van de podcast dat je nog een heel erg leuk verhaal hebt over hoe dat tot stand kwam. Vertel eens. Ja, klopt. Mijn collega Bart Bijnens, die is eigenlijk André Knapen, de eigenaar en voorzitter van CGK, gaan interviewen voor de Lifetime Achievement Award, de Limburgse Ondernemer van het Jaarprijs, die onze krant uitreikt. En daarin liet André Knapen eigenlijk vallen dat ze de ambities hebben om een ondergronds datacenter te bouwen. En natuurlijk, dat is super interessant. En Bart had ook al eventjes opgezocht en bleek dat over heel de wereld eigenlijk nog niet bestond. Dus daarom zijn wij dat verder gaan uitzoeken en opnieuw op gesprek gegaan bij CGK. Ja, en zo is dat stuk tot stand gekomen. Voordat we het hebben over de plannen van CGK, misschien heel even uitleggen aan onze luisteraars, wat zijn eigenlijk datacenters? Ja, datacenters zijn eigenlijk zwaar beveiligde gebouwen die duizenden servers, netwerksystemen allemaal samen huisvesten. Dat klinkt heel spectaculair, maar in werkelijkheid zijn dat gewoon grijze kasten met daar heel veel flikkerende lichtjes in. Maar het is wel heel belangrijk voor onze digitale infrastructuur. Denk aan bijvoorbeeld sociale media, bankapps, de werking van verkeerslichten zelfs of check-in balies op luchthavens, landingsbanen. Dat allemaal is alleen mogelijk door die capaciteit die datacenters produceren. Ja, en bijvoorbeeld ook overheidsdiensten en dat soort van zaken, dat draait allemaal op die datacenters, hè. Vandaag lijkt het wel alsof elk bedrijf wel een nieuw datacenter wil bouwen. Waarom is er eigenlijk zo'n rush op datacenters op dit moment? Ja, dus enerzijds heb je al datacenters die al heel lang bestaan. Dat zijn traditionele datacenters. CGK heeft bijvoorbeeld in 1988 al een eerste center gebouwd in Limburg. En dat wordt eigenlijk gebruikt voor klassieke IT-diensten, cloud-toepassingen. Denk aan e-mail, opslag, bedrijfssoftware, etc. Maar nu worden er massaal nieuwe gebouwd om in de rekenkracht voor AI-toepassingen te kunnen voorzien. Denk bijvoorbeeld aan ChatGPT. Die hebben een enorme hoeveelheid aan rekenkracht nodig. En voor het trainen en draaien van al die generatieve AI-modellen hebben we dus veel datacenters nodig. En niet alleen in de Verenigde Staten zijn ze er nu massaal aan het bouwen, ook in Europa komt dat steeds meer op gang. En daarmee valt een belangrijke term, Hanne, artificiële intelligentie. Als ik het goed begrijp, is dat dus de grootste aanjager van de rush die er momenteel toch wel is op datacenters. Ja, dus sinds 2022, bij de lancering van ChatGPT, is die vraag naar generatieve AI sterk gestegen. Als die vraag stijgt, moet natuurlijk het aanbod aan rekenkracht en data ook volgen. En daarom zien we dat er steeds meer datacenters gebouwd worden. Tussen de Verenigde Staten en China kan je echt wel spreken van een soort data- of AI-wedloop. En Europa is ook steeds meer aan het volgen. Experts zeggen het ook dat het een soort van geopolitiek machtsspel wordt. Wie AI beheerst, zeggen ze, wordt de nieuwe politieke grootmacht. Ja, dus dat maakt ook duidelijk dat het zo belangrijk is om in die onderliggende infrastructuur te gaan investeren, Hanne. Ik las ook ergens dat 1 vraag aan ChatGPT ongeveer evenveel energie verbruikt als een ledlamp die enkele minuten zou branden en zo'n 0,3 milliliter aan water verbruikt. Klopt die vergelijking ongeveer? Ja, ze hebben sowieso een grote hoeveelheid elektriciteit en water nodig, maar een exact getal is moeilijk te vinden. Wat we bijvoorbeeld wel weten, is dat alle datacenters in België samen ongeveer 2-3% van de totale capaciteit aan elektriciteit verbruiken. Ja, en dat valt aardig mee, want als we kijken naar andere omliggende landen, dan zien we dat die vraag veel groter is ook, hè? Ja, en ook zeker het waterverbruik is een groot issue. Want bijvoorbeeld waar traditionele datacenters nog konden werken met luchtkoeling, blijkt het bij die AI-fabrieken, zo noemen ze dat dan, dat ze daar toch wel veel meer water nodig hebben om alle systemen eigenlijk te kunnen koelen. Want zo'n datacenter kan je eigenlijk vergelijken met een grote hittemachine.
40% van de elektriciteit die ze verbruiken is eigenlijk om al die systemen die zo warm worden door hun werking, om die terug af te koelen. Ja, en met water kan je natuurlijk iets efficiënter gaan koelen dan met lucht. Hè. Hanna, Cegeka heeft dus plannen om het grootste datacenter van Limburg te bouwen. Vertel eens even wat meer over het bedrijf Cegeka en hun plannen. Ja, dus Cegeka is een Hasselt IT-bedrijf met klanten eigenlijk over heel de wereld. En het bedrijf is opgericht in 1992 en heeft dus, zoals ik al zei, de hoofdzetel in Hasselt in België. En het helpt allerlei klanten dus met IT-diensten voor software, cloud-oplossingen, cybersecurity, data en AI. En heeft 7 datacenters in Europa. In Nederland hebben ze er eentje, 2 in Italië en dan nog 3 in België en 1 in Luxemburg. Ja, en weten we eigenlijk waarom dat Cegeka dit datacenter wil bouwen? Ja, dus het datacenter is voor alle duidelijkheid ook het grootste datacenter dat er in Limburg is. En het wil het eigenlijk bouwen omdat het digitale soevereiniteit, noemen ze dat, willen verkrijgen. Dus minder afhankelijk willen zijn van de Amerikaanse technologie, maar steeds meer als Europeanen ook hun eigen digitale infrastructuur willen kunnen ondersteunen. Hanna, het heeft natuurlijk ook te maken met de mogelijke komst van de Einstein-telescoop in de Euregio Maas-Rijn. Dat zou heel erg veel rekenkracht vereisen. Zij zien dat ook dat het mogelijk is om dat daarvoor te gaan gebruiken. Ja, inderdaad. Daar werd ook wel in het gesprek naar gehint dat zij willen voorbereid zijn op de mogelijke komst van de Einstein-telescoop. In heel Limburg leeft dat wel erg. Dus ook Cegeka als grote IT-speler wil daar goed op voorbereid zijn. Ja, en voor onze luisteraars thuis, we hebben een paar weken terug ook nog een zeer uitgebreide aflevering gemaakt rond de Einstein-telescoop. We zullen die link ook in de show notes plaatsen, zodat jullie dat kunnen beluisteren, mocht je daar interesse in hebben. Hanna, Cegeka heeft dus grootse plannen. Kan je daar eens wat cijfers op plakken? Ja, dus heel belangrijk is om te weten dat datacenters niet in waarde worden gemeten op basis van hun omvang of oppervlakte. Dus niet welk datacenter is het grootst, letterlijk. Maar dat er wel wordt gekeken naar hun vermogen, wat wil zeggen elektriciteitsverbruik. En als we dan kijken naar bijvoorbeeld 1 megawatt, dat is een investering waard van 10 miljoen euro. En Cegeka wil dus nu een datacenter bouwen van 4 megawatt. Een investering, dus een initiële investering van 40 miljoen euro. Maar dat gaat een schaalbaar datacenter zijn. En ze willen het mogelijk uitbreiden dus tot 10 megawatt of 15 megawatt qua vermogen. Ja, dat zijn indrukwekkende cijfers. Hanna, nu 4 megawatt, dat klinkt als heel wat, maar ja, ik kan me daar niks bij voorstellen. Kunnen we dat eens concreet maken? Ja, dus het huidige grootste datacenter in Limburg, dat is ook van Cegeka. En dat heeft momenteel een vermogen van 1,1 megawatt. Dus dat wil zeggen dat het nieuwe center dat komt eigenlijk 4 keer zo groot is als het huidige grootste center in Limburg. En om het wat bevattelijker uit te leggen, bijvoorbeeld een lader voor een elektrische auto gebruikt ongeveer 7000 watt. Je kan met 4 megawatt dus zo'n 570 auto's tegelijkertijd laden. Ja, dus dat betekent wel heel wat natuurlijk, hè. Zijn er ook plannen om dat te gaan voorzien van stroom? Wat willen ze daar doen? Ja, klopt. Want dat vergt natuurlijk heel veel elektriciteit. En Cegeka wil ook inzetten op meer groene stroomvoorziening. En daarom gaan ze nu een windturbine bouwen in de Senderlo van 125 meter hoog. En gaan ze een deel van de zonne-energie van Crystal Solar Park in Lommel ook afnemen. En daarmee willen ze dus hun huidige datacenter samen met de elektrische wagens die ze hebben en de kantoorgebouwen allemaal voorzien van groene stroom. Ja, en dat is natuurlijk een mooi initiatief om dat zo te gaan doen. Opmerkelijk is ook dat het datacenter dat Cegeka wil bouwen, dat ze dat ondergronds willen doen, Hanne. Waarom willen ze dat ondergronds doen? Ja, de voornaamste reden daarvoor is beveiliging. Bijvoorbeeld André Knapen zei ook, de huidige datacenters, zoals die van Google, die zijn allemaal bovengrond. Maar met natuurlijk dreigingen zoals drones, cyberaanvallen, heeft het veel voordelen voor de fysieke beveiliging om het ondergronds te gaan bouwen. Ja, en er zijn voldoende drones op dit moment in de lucht geweest, ook om daar een punt van te maken, denk ik. Hè. Hanne, voordat we kijken naar België, is het denk ik belangrijk in dit verhaal ook naar Europa te kijken. Vertel eens even, hoe is de situatie op dit moment? Ja, de grootste Europese datacenters die vind je in wat ze noemen de FLAP-regio. Denk aan steden zoals Frankfurt, Londen, Amsterdam en Parijs. Maar in die kernsteden botsen de datacenters ook wel op hun beperkingen. Een gigantische verbruik aan elektriciteit en aan water, ook vaak drinkbaar water. Die leiden tot heel wat kritiek. En dan is er ook nog het overbevraagde elektriciteitsnet. Dus dat wil zeggen dat de elektriciteit of de stroom
op bepaalde plekken niet kan voldoen aan de vraag die er is. In Nederland is dat dus een groot probleem. En daarom roepen ze de bouw van extra datacenters ook een halt toe. Bijvoorbeeld in regio Amsterdam hebben ze gezegd dat ze geen nieuwe datacenters meer willen bouwen. Dat zorgt er dus voor dat grote spelers, denk aan Google, Microsoft, steeds meer ook naar België kijken. Het is dus niet alleen CGK die grote plannen heeft voor datacenters in België. Welke spelers kijken dan nog naar België? Dus ik had het daarnet al over Google en Microsoft. Dat zijn wat ze noemen hyperscalers. Dus zij bouwen echt heel grote datacenters. Zo heeft Google pas een investering gedaan van 5 miljard in Wallonië voor een nieuw datacenter. En bouwt ook Microsoft 3 nieuwe datacenters in de regio rond Brussel. En zij hebben 1 miljard euro geïnvesteerd. Maar dan zijn er ook bedrijven die eigenlijk datacenters bouwen om dan de capaciteit te verhuren aan andere bedrijven. En dan denken we aan een datacenter United, die ook 2 datacenters in Limburg heeft, en een LCL. En dan heb je ook nog bedrijven die voor hun eigen voorziening datacenters bouwen. Denk aan de bank KBC. Zij hebben datacenters in Mechelen en Heist op den Berg. En dan heb je bijvoorbeeld ook Proximus en ook CGK, die nu hun tweede eigen datacenter in Limburg gaat bouwen. Hanna, met zoveel investeringen door Microsoft, Google, dat soort van spelers, stel ik me de vraag, gaan we niet hetzelfde scenario zien als wat we in Nederland op dit moment zien, waarbij bedrijven eigenlijk geen toegang meer kunnen krijgen tot het elektriciteitsnet? Ja, er zijn ook wel al duidelijke waarschuwingen dat België dezelfde obstakels nadert. Als we kijken bijvoorbeeld naar regionale congestie, zien we ook dat Fluvius al een waarschuwing heeft gegeven voor de grote concentratie van datacenters in Vlaams-Brabant rond Brussel. Daar bevinden zich op dit moment de meeste datacenters. En zij kaarten dus ook aan dat dat een uitdaging gaat vormen voor het middenspanningsnet, zoals men dat noemt. Ja. En er is ook een sectorprognose die toch ook al wel duidelijk alarmerend is. Ja. En sectorprognoses wijzen erop dat het elektriciteitsverbruik van Belgische datacenters binnen 10 jaar tot 5 keer hoger kan liggen. En tegen 2035 betekent dan dat het goed is voor 10% van het nationale elektriciteitsverbruik. Dat is inderdaad niet min, zoals je zegt. Er zijn ook nog een aantal andere factoren die het moeilijker zouden kunnen maken. Ja, vooral de tekorten aan hardware. Denk bijvoorbeeld aan geheugenchips. Daar zijn er enorm veel voor nodig om die datacenters te laten draaien. Dus die sector moet eigenlijk ook een beetje volgen. En ook natuurlijk, zoals we het er al over hadden, waterverbruik, elektriciteitsverbruik. Dat zijn ook redenen waarom bijvoorbeeld Google, maar ook de bedrijven van Elon Musk en zelfs een Europese studie eigenlijk kijkt of we geen datacenters kunnen bouwen in de ruimte, omdat daar continu zonne-energie zou zijn op de baan rond de aarde. Dan het is daar ook koud natuurlijk. Ja, klopt. Dus er is ook minder koeling nodig en minder water. Hanna, jij gaat dit natuurlijk voor ons blijven opvolgen. Ik onthoud vooral dat het een goede zaak is dat CGK een gloednieuw datacenter wil bouwen in Limburg. Daarnaast zet de haast onstilbare honger naar rekenkracht onze huidige infrastructuur onder druk. Het is dan ook een kwestie van tijd voor onze huidige limieten zullen bereikt worden. Wil je thuis een stuk van Hanna Wellens of Bart Bijnes lezen? Dat kan via de HBVL-app. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.